50 plus is zonder werk, ja dat klopt, ja, jammer genoeg wel, ja. Want je willen we graag aan de gang. Ik wil ontzettend graag weer aan de gang. Ik heb zoveel kwaliteit en dat, ja eigenlijk kennen ze net zonder mij. Haast 200 werkloze mensen van 50 jaar en ouder wie een jood naar Ljouwt kwam van een speciale netwerkbijeenkomst. Een 30-tal bedrijven en uitstuursbureaus joeg informatie hoe ze haar op de arbeidsmarkt presenteren kunnen. Want nevens arbeidsorganisatie UWV wordt het heel tijd dreger om deze groeiende groep werkziekenden weer aan een baan te helpen. Daar ben ik voor bij werkjouwers dat de doelgroep gauw ziek is, net meer zo motiveerd, net mooi komen kennen in de moderne tijd. En wij denken dat dat net zo is en wij proberen om die werkjouwers van die vooroordelen nou te helpen. De werkjouwers kwamen joer dus zonder vacatures naar Ljouwt, maar joegen wel hoopvol perspectief op toekomstmogelijkheden. Zeker, op dit moment is het natuurlijk in de bouw net een meest rooskleurige situatie. Maar als ik zie naar de vergrijzing, ik op kantoor, maar ik op de bouwplaats zelf, dan hebben wij over een jaar hier en hier hebben wij toch een probleem. Maar wij gewoon zorgen dat wij de ouderen zeker behouden voor onze branche. Geen direct kans op werk dus joert, maar wel contact met de werkjouwers. De reacties van de werkziekenden zelfs werden verdeeld. Dit soort netwerken heeft van mij geen zin, maar als ik net kom, dan ben ik mijn uitkering kwijt. Dus het is meer een verplichting? Dit is een verplichting, ja, absoluut. Maar het smiet eigenlijk niet op? Het smiet niks op, nee. Het is dat ik mijn pak nog eens een keer dragen kan, maar verder van de rest levert het niks op. Nou, ik denk wel dat dit soort bijeenkomsten heel nedig is, ja. Want je krijgt zoveel impulsen weer terug dat je zelf weer een stuk verder kennen.